Goedemorgen en welkom bij weer een nieuwe verkiezingsvlog. Het alarm gaat aan. Zullen we erin wezen? Bert, daar ben je weer. Wat doe je hier? We zijn bij Friese Boys aan Jelle. Waarom? We zullen even zien van hoe wichtig het is voor de Fonsoens om te sporten. Is dat wichtig dan? Dat vinden we heel wichtig. Waarom? Goede beweging voor jong en oud. Daar kan ik nog wat van leren eigenlijk. Daar kun je er heel prettig van leren. Juist, wie gaat te sporten? Ik ben Jan Kempenaar, bestuurslid van Friese Boys in Kalmersweg. Sport is belangrijk omdat de zoon van de meisje is het jouw voldoening en ontspanning. Als je goed door maar je goed gereedschap hebt en dat is met sport niks zijn bij de voetbalvereniging als je lekker sporten wil en je wil op een beetje op niveau voorbij dan moet je goed materiaal hebben. Waar jou ervoor zet. Kampioen op de ring. Stem 16 maart. FNP. Oh god, ik werk nog maar uit in de camera, man.